Voilà, dat is perfect. Zet Hollande Joe. Die biljart dat hier staan heb, kijk, van Laar, uit Brabant, Brussel, dat is natuurlijk uitgestorven, dat bestaat niet meer. Maar dat was uit van uit. En je ziet wel die tafel, kijk, die tafel is misschien al bijna 100 jaar oud die hier staat. Ja, ik heb al 5 titels binnengehaald, en veel tweede set en veel derde set. Ja. Kampioenschap van België zijn precies niet alle jaren in alle disciplines, dat is altijd moeilijk. Hè. Het is de bedoeling voor zo rap mogelijk de bal naar de hoek te brengen, in zowel in de libber of in de, of in de, of de band. Ziet, want in de midden van de biljart kun je niet veel doen. Hè. Kort geweest, altijd. Ze heeft er nooit niks op gezegd. Ze is altijd mee geweest, tot nu toe. Was ze nog altijd mee? Alleen zei ze, zesterend, ja, ik weet niet. Al die jaren al, kijk, we zijn bijna 40 jaar trouwens. Dus. Ik ken Volharding Rumbeek. En ben er bijna 40 jaar daar in die club geweest. Alleen nu nog, tot nu nog toe. Ik train bijna alle dagen, een uurtje in de voormiddag en een uurtje in de namiddag. Zie je, met de verzamelstoten, de trekstoten in oefenen. Voilà. De verzamelstoot, kijk, vlak in de hoek. Die hele moeilijke stoot. Dat is die piqué. Voilà. Zie je, het placement blijft. Hè. Voilà. Zie je, dat is de perfectie. Ik speel in excellentie op de hier, in de libber. En ik speel op de kleine tafel ook in excellentie. Dat is een schone klas. Hoe kan ik het niet meer brengen? Dat gaat niet meer. Ik ben er natuurlijk dood voor en ten tweede, ja, het is genoeg. De verplaatsingen zijn al langs te mogen worden, kan niet. Ik ken de mensen natuurlijk, die mensen hebben een keu van 2000 euro's. Ja, wat 80.000 frank voor een keutje, ik weet niet. Pas op, hetgene dat ik hier in mijn hand heb, kijk, dat is 40 jaar, kostte dan 1800 frank. Met twee flesjes, zo, dat is een fles waar er zijn twee topen erbij. Dat was toen een keu van Laar. Dat kan nog altijd, hè. Je moet natuurlijk veel variëren met je lichaam ook. Hè. De bovenop van je lichaam is vrij belangrijk. Het staan, nog van 90 graden, is belangrijk. Vrij belangrijk in een biljart. Het zal zeer moeten veranderen voor de jonge generatie, want ik weet niet, ze zullen zeer moeten opkomen. Want ze zijn dan meer oude of jonge. Zenuwen moet je hebben, maar je moet het goed hebben. En ene man zijn natuurlijk, ja, je zit altijd zenuwachtig, hè. Dat is normaal, hè. Maar je moet ze natuurlijk een beetje kunnen bedwingen. Hè. Voilà. Voilà. Zie je, dat is de perfectie.